dat vind ik erg. Ja, en voor de jongens, Over je token. neemt ook Ja. iets, je Ik neemt heb een nog een leuk verhaal. kalknagel. Ik heb nog een leuk verhaal. Oh, die moet uitgetrokken worden. Trek hem gewoon uit, dus niks Van hoor. het voorjaar hadden wij al kennis. Het is wel leuk dat Hey. jij Ja, dat dat is feest van ons. Hey, ze gaan Kennis gewoon met die we zo'n... echt wel 10 jaren niet gezien hebben. Dan hadden we een reunie hier. Nou, iedereen van de ene was 5 keer verdompeld. De andere die had ook al in het ziekenhuis gehad. En weet ik, nou nog meer. En toen zegt het, en Wim, wat heb jij? Nou, ik zeg, Wim, ja, ik heb alleen maar een kalknagel. Ja. Zo klaar hoor, ze gaan met zo'n spatel eronder, maken ze het helemaal Nou, los. dat hoeft niet. En dan komen ze met de waterpomp Moet thuis. je hem horen. En dan trekken ze het hele ding eraf. Hij rijdt helemaal versut omdat het gewoon de... Oh, het is... Ja, grote mond, man. Ik heb er helemaal geen moeite mee hoor. Nee. Maar om mij heen waren ze knap zenuwachtig. Ja. Ik zal je vertellen. Het was dat ik onderweg nog een beetje omloop. Want Wik, de reet en Riek zat ernaast op. Ik zeg, jullie gaan verkeerd hoor. Met een hele tom gebeuren. Ze reden hartstikke gauw. Je moet niet recht, ze gingen links af.